Ek moes wat die hardste skree. Ek gaan 1, 2, 3. Dames en heren, gaan kijken. Het is weg. Eden. Yo. Is jullie recht voor de party? Het is in middel van die dag, wil ik mijn opstaan tijd, man. Het is wel lekker om je bij te doen. We gaan maar eens een paar songs zingen, jullie kan samen zingen als jullie hem kennen. Anders leer je hem vandaag. Dit is nou 54, 50 straat. Ik zie jouw liefdeslied, het klopt niet in jouw hart. Lees iets bij mij, maar ik ken niet wat hij het niet. En bij ons zal ik jou krijgen.